Een van die leegstaande gebouwen die Kareks hier had, is de Jeddere Technische Squalle onder Prinsessenweg in Ljout. Het gebouw staat op nominatie om afbrutsen te worden. Voordeel voor de eigenaar is dat troch de tijdelijke bewenning het gebouw tussentijds net troch krekers bezet worden kan. Op dit stuit verhiert Kareks aan 500 appartementen op deze wijze. De nieuwe app met dit tal vergrutje. Wij hopen dat heel veel mensen de leegstand aanmelden, want ja, we vinden toch echt, we moeten dit inderdaad misschien al van. Die leegstand moet even in kaart gebracht worden en aan de hand daarvan kunnen wij de eigenaren benaderen. En daar trok hebben we dus heel veel leegstand weer oplossen. En de mensen die dat dan aan u melden, die krijgen dan een beloning van €100. Ook het Jeddere provinciehuis onder Sneke Trekweg wordt door Kareks verhierd, maar is correct verkocht. Voor de tijdelijke hierders moet nou nieuwe weg rond te voeren worden. De vraag is groter als het aanbod. Ja, er zijn ontzettend veel mensen die nood hebben. En er is ook ontzettend veel leegstand. En die leegstand die heeft al eigenaren. En Kareks die wil heel graag die leegstand in kaart brengen. En zodat we die eigenaren benaderen kunnen om die panden bij Kareks onder te brengen. Zodat wij een hele hoop mensen helpen kunnen.